Aanpoten werd mogelijk gemaakt door Limburg Plant. Ja, beste kijkers, je ziet het wel. Ik sta weer bij Limburg Plant. En waarom sta ik hier? Ja, ik was toe aan planten en van alles heb ze nodig. Boeteplanten heb ze nog een hele hoop nodig. En ik heb Diana nodig, het heeft wel geen tijd voor ons. Maar ik ga kijken, ik moet het toch weten. Ja, en de goeie hond vind je altijd in de baastruc, zeg ik altijd. Och, hier is Diana. Diana, wie is het? Goed dan. Ja. Wat ben je doen? Ja, wat heb ik gedaan? Ik heb al wat gedaan. Ja. Ik zie het. Ik ben goed de pasdag doorgekomen. Ja, daar was je flink bezig geweest en ik zie het is vrij kort. Ja, dat is ook de bedoeling eigenlijk. Ja, daarom adviseren we dat ook. En nog de tijd van het jaar natuurlijk. Nu kan ze die siergras echt zo kort knippen. En, en bemesten gewoon. Ja, bemesten, ja, dat dacht ik al. Ja. Ik zie dat hebben ze ook mooi door gedaan, dus het gaat hier de goede kant op, zeg. Goeie kapper in Sint-Odiliënberg. Oké. Angelique en Angela. Aha. Aha. Dat ken ik ook her gewoon, hè? Ja. Ha. Maar Ja. bemesten is ze net. Ja. Wat is er belangrijk eigenlijk aan? Ja, de juiste voeding hebben de planten nodig. Ook de tijd van het jaar voor te bemesten. Dus nu rond maart, april. Dingen wat ze terug in snoeien, snoeit ze nu terug. Gras kan ook eind deze dagen onder handen werden genomen. Maar het siergras is belangrijk, knippen terug nu. Hortensia's, pluimhortensia's knippen ze nu terug. En als ze dat gedaan hebben, ja, dan kunnen ze inderdaad eens goed bemesten met weergebroken microsiertuin. Er zitten de juiste voedingsmicro-organismen in. Zo'n ganse zak, dat is zo ongeveer 250 vierkante meter tuin met. Dus, Oh, dat is iets groter dan voor mij. Ja? Ja, ik heb misschien een tener daarvan. Ja, dan geef ik een tuutje met dadelijk. Ja, fijn. Kijk, zo moet ze dat aanleggen. Dus dat is inderdaad, dus het zijn dit korrels. Pakken we er een beetje van en ik strooi het altijd een beetje zo. Oh, dat hoeft niet altijd grof dan. Nee, niet te veel, niet te gek veel. Want dan gaat het weer te goed groeien. Hè? Ja. Ja, dat is juist naar mij. Ja. Dat is te veel, dat is dus niet goed. Ja. En het is vochtig genoeg nu, dus als er een beetje regen overheen komt nog, dan zakt het fijn groenje, een beetje schoffelen. Ja, en dan hebben de planten, de boom, de struik, hebben we de juiste voeding gekregen. Dus ja. dit is eigenlijk met zonweer, want als de zon schijnt, dan ben je natuurlijk verkeerd bezig. Ja, we doen het voorjaar. Ja. Het is niet dat ze dadelijk ergens in juli pas gaan snoeien en gaan bemesten. Dus dat moet eigenlijk in het voorjaar. En dat is niet erg, want het kan nog gewoon vereren misschien, maar is dat niet erg? Ja, dan merken ze nu, het ligt allemaal best wel een aantal weken voor op het groeien. Dus een aantal plantjes die nu zitten er vol op de bloemknoppen. Sommige hortensia's ook al. Dus als er nu de voorze verwerken, kunnen die bloemen bevrezen. Dat is natuurlijk zon, ja. Ja, dan zoeken ze af kunnen dekken, gedeeltelijk met het vliesdoek. Maar dat is even het risico wat ze pakt. Ja. Ja, het weer dat is het enige waarvan je denkt. De rest kunnen we allemaal dat doen, hè, als ik het zo goed zie. Ja, dus, Oh, wat zit hier hier klaar, zeg. Dat is ook een mooie. En de prunus, ik moet ook even zelf spieken. Ja. Een Kiko Shidare Sakura. Oh, dat had ik al niet vandaag. Ja, maar dat is ook een sierkers, sierpruim. En daar is hij niet neerzitten? Hier ergens natuurlijk ook links en rechts nog het gaatje. Er is een paar struik wat me gaat oud zijn geworden. En ik denk van, dan ga ik een nieuw plaatsje, een nieuw plantje, een nieuw plaatsje krijgen. Ja. Viegenbuimkes kan ik ook dit jaar eens erin zetten. Dus die beginnen nu al viegen te maken. Dus, ja. En dat waren nog gewoon mooie solitaire stroeken. En dus als viegenbuimkes, zal die viegen dan op kunnen eten of zo? Die kent ze opeten, ja. De blaadjes kan ze nog gebroken. Oh, nog? Ja. Oh. Maar toen heb je nogal niet het staan en nog het erbij, of nog? Ja. Oei. Ja. Ja, als je de kern nog vol. Oh, jee. De kern nog vol, inderdaad. Een paar vlinderstruiken natuurlijk. Hè? Nu zijn we zonder de bijtjes en de vlindertjes. Dus dit zijn kleinblevende, die blijven leeg. Bloeien ontzettend rijk. En die hebben we natuurlijk in diverse kleuren. Het wit en het lila en het paars en het roze. Ja, nog deze nu, ja, die
Die ga ik nu zitten en ik sneu ze dan nog een gedeelte terug nu. Maar dat mag gewoon. Ja, dat mag gewoon. Ja. En die gewoon dadelijk gewoon die, ja, allemaal nu shirtjes maken en die bloeien pas later. Dus ze die nu knippen, is niet erg. Ja. Okay. Dus ja. Cornissen, cornoeljes, ook hele mooie soorten. Ja, maar er zitten ook wel knipjes in, Ja, zeg ja, en die moesten dus nu niet snoeien. Als ze deze nu gaan snoeien, ja, wat snoeit ze dan eruit? Ja, dan snuit ze de bleude uit. Dat bloempjes. mogen ze dus niet doen. Ja. Dit is een Scarlet Fire, dat roze bloemen. Dus ik er nu zit, dan heb ik achter een paar maandjes heb ik chique roosbloemen. Ja, dat zal nog wel ja, ik denk een maandje. Dan komen ze misschien al sneller. En de cornice schmetterling, met witte bloemen. Zo een cornice. Schmetterling, dat zijn vlinders. Ja, goed dus de zo. vlinder. De vlindercornice. Ja. Aha. Ja. En ook die weer in de juiste pot gaan zetten, wat erbij werd. Juiste voeding. Ja, dat was het systeem van een gaat maken. Wat groot genoeg is. Ik heb potgrond erin, plantje erin. Ja, ik hoef geen personeelsadvertentie meer te zetten. Nee? Nee. Wieso? Ja, het is... Ik kan dich zo aannemen. Ha! Ja. Ja, dan hoor je het even zelf. Ja, Diana, hier staan ze, hè? De hortensia's. Ze moeten wat er... Dus die beginnen eigenlijk nu al uit te springen. Eigenlijk eerder als normaal. Dus, maar goed, die moeten ook teruggeknipt worden. En best wel rigoureus eigenlijk. Als ze tot hier als alleen maar de bloemen eruit knipt, ja, dan waren ze, jawel, dat werd wel gaat, dan waren ze hoger. Maar dan die onger gebeurt niet veel. Dus als ze die onger afknipt, dus zo. Dan gaat er dadelijk uit de riool uitspringen. En dan krijgt ze eigenlijk van onderop weer de schoonste pluimhortensia's. Ja, dat is heel rigoureus wat die afgeknipt werd, zeg. Dat is ook, ja. Nu heb ik zelfs een elektrische snusje, zo wel fijn zijn. Het zijn er Kijk. veel. Ja. Ja, dat zijn er ook een hoop, Het zijn ja. er ook veel, ja. Maar goed, en ook die dadelijk die werden ook bemest. Ook met dezelfde microsiertuin. En dan hebben ze weer de voeding. En dan heb ik dadelijk over een aantal weken heb ik weer hele mooie groene struiken waar de bloemknoppen in gevormd werden. Ja, het ganse jaar door. Maar eigenlijk ben je niet nog wel een dikje bezig, of Ik niet? zeg al, de paasdag ben ik al goed doorgekomen met het gras. Ja. Alleen geen eieren gevonden dit jaar. No. Ja. Ja, het was dun overal. Ja. Ja, de hortensia's hebben we gehad, Diana. Was een heel werk, Ja. maar soms zit ik eigenlijk toch aan de gang haaien. Ja, ze blijft ze bezig. Ja, nu laat ik dich in de stegen. Ik heb dich zat geholpen hier, vind je? Nou, gevraagd, 8 uur toen, 4 voor 8. 4 vraag. 4 voor 8. Ik ben tegen kwart vraag hier en dan komt het goed. Dat is helemaal goed. Ik zal zeggen, beste kijkers, ze zijn er van nu even tijd. Morgen vroeg om kwart vraag hier, kunt ik ons helpen. Blijf gezond en tot de volgende keer. Hè. Aanpoten werd mogelijk gemaakt door Limburg Plant.